Lange rigen fans stien al voor die alweer van de door van de Snitser Sporthal. VC Snits koe op een ei historisch schreeuwen. De vrouwen van Petra Groenland waren al eerst in de competitie en pakten daarna ook de winst in de kampioenspool. Maar de prijzen worden verdeeld in de finale. Van Fenna Seinstra wordt het haar afscheidsduel. Zij wordt in oktober mem en docht sportief een stapje te bek. De eerste set gaat mij 25 centje naar Snits. En Carlijn Jans speelt haar laatste duel voor de Snitsers. De Oud International had een grote meerwaarde voor het jonge team en zwargt mij voor de winst in de tweede set, 24-15. De tweede set wordt mij 24-23 verlenen. Maar onder de hand van de beide routiniers maakt ze de vrouwen in de vierde set die een werk. Fenna Seinstra toont nog één keer haar kracht. En Marissa Smes wordt het 21 centje. Op 24-20 is het matchpoint. En krijgt als verliezen hier komt de winnende klap op naam van Carlijn Jans. De kroon op een fantastisch seizoen. Zo mooi, ik ben zo blij. Al mijn familie is hier, mijn kindjes waren er, vriendinnen. Ja, en dan deze entourage bij Sneek, het is echt heel mooi. De tiende titel in de clubhistorie is een feit. Succescoach Petra Groenland brengt de tweede nationale titel op Riegen naar Snits. Ja, die eerste keer dan, dat is mooi, maar er blijven is moeilijk. En dat is gelukkig is het goed gekomen dit jaar. Fenna Seinstra stopt het net zien hier op het hechtepunt met topvolleybal. Dus voor nu is het even klaar. Ik ga lekker zwanger zijn en in oktober komt een kleintje en dan zie ik het allemaal wel. Ja. Voor Seinstra is het no tijd voor een orencarrière.